Herlevende nachten. Snel en hoog in die nacht witte wolken. Hoog witte wolken snel langs de maan. Maar laag aan mijn voet, daar wiegde narcissen, een klein soort narcissen die liefelijk geurden. Wanneer ik reeds slapen zou, nog zouden geuren deze narcissen zonder verpozen. Hun geur werd door nachtelijke stroming gedragen, reeds spoedig onmerkbaar, steeds ijler verdund. Verandert de nachtwind in kleur en gedaante, naarmate hij zon en het oosten passeerde, steeds verder naar wat van het oosten is, voert hij die geur, want niets kan verdwijnen. Naar wat van Arabië zuidwaarts zich uitstrekt, verandert van richting, van koude, van warmte, splitst voor het gebergte rust in de wouden, een vleugje bereikt ook de nutteloze Noordpool. Het dwalen duurt voort tot het eind van de wereld. Misschien zal een deel van die geur, maar heel weinig, nog eenmaal dezelfde plek overstrijken waar lange tijd terug de narcissen bloeiden. Die plek, na eeuwen onkenbaar veranderd, geen tuin, maar een ijsvlakte of een woestijn, een stad of een zee, of een tuin weer met bloemen, een veld vol narcissen, een weg of een woud. Maar eens zal weerkeren, diezelfde maannacht, diezelfde wind in diezelfde april. De geur der narcissen zal dan weer verwaaien en boven mij varen de lichtwitte flarden. Op het einde des levens, het einde der tijden, de dag van het oordeel, waar alles ineens is, herleeft het voorbije, waar alles reëel is, herlevende dagen en alle nachten.